zou zomaar tot een hele verre afstand kunnen komen. Tevens Hopma is dwande met een teleurstellend seizoen. Maar in één sprong maakt hij dat op dit NK volslijn goed. In zijn allereerste sprong springt Hopma naar 20,44 meter. En daarmee pakt hij gelijk de leading. Maar daarna is de Rijn spulbrekker en kinder net lept worden. Het oponthoud dwarret haast 4 uren. En terug het lange wachtje komt bij de meesten de echte kampioensvorm net meer weer waarom. Ook net bij favoriet Bart Helmholt. Want nog een meter 94 is gewoon net genoeg. Daarmee eindigt hij als derde en is tevens Hopma de verrassende Nederlands kampioen. Ik heb er nooit op een NK gewonnen. Het hele seizoen heb ik er net gewonnen. Dus ik ben hierheen gegaan, maar ja, we shit wel. En dan heeft een rare wierte wedstrijd. En dan wie samen de eerste sprong de winnende. Net alleen nog tevens Hopma zorgt voor Fries succes. Julianne van der Waal pakt de titel bij de vrouwen. En Bobby Zwaagman prolongeerde zijn nationale titel bij de jongens.